Quite a selection. Ja, weet ik, want het is een dikke retail tycoon. Ik had niet zo'n grote parkeerplaats moeten nemen, het is veel te druk. Yo kijkers, mijn naam is Dante en welkom voor een nieuwe video van Roblox. Vandaag spelen we het spel Retail Tycoon. Mijn shop heet Game is gevaarlijk met een pistool. Ik heb hier werknemers die heel stoer rondlopen. En ze hebben allemaal een wapen op hun shirt. En hier kan je afrekenen deze. Ik weet niet wat dit doet. Die doet het automatisch of zo. Oh nee, dan kan je een gewicht doen. Ik heb hier iPhones. Ik heb hier Fireteam, Retail Tycoon, Phantom Forces, Playbox 4 toch? Playbox 4, ja. En voor de Blox One heb je natuurlijk wel een console nodig. En hier zijn de consoles. Dus van de Playbox 4, van de Blox One en van de Samsung heb je een dikke tv. Hoedjes heb je hier, kleertjes. Ja, dat is mijn shop. Laten we onze shop gaan openen. Open. Ik ben het weer een beetje vergeten. We hebben echt dikke supplies nodig. We hebben meer games nodig, videogames. Ja, videogames zijn georderd. We hebben clothing, order. En food, frozen food. Er zijn drie games bij geplopt. We hebben nu ook Super Paper Roblox. Zo weinig games. Ik heb er 6 besteld. Oh ja, hier. Oké, ja, maak die. Oh, een kind. Ah, oh, lief kindje. Oh ja, daar is één bij. Ja, pak dat eieren. Deze hebben we genoeg. Oh, de hoed is al gepakt. Meer kleertjes, kies maar. Hé, ze hebben de Playbox 4 genomen, dat kind. En dan denk ik gelijk, ik wil eigenlijk ook wel een Samsung. En ook eigenlijk wel een Blox One. A little decoration couldn't hurt. De store is tiny. Yo, ik moet ook maar ergens beginnen, hè? Decoratie. Upgrade. Buy more land. Store sign. Attract people. Dit is de duurste. Maar die is ook wel heel erg duur. Workers. Ik heb 1 restocker. 1 guard. 1 manager. Janitor kan. Oké, dit is een self-checkout inderdaad. Money tree. Hoe kom je daaraan? Plant corner. Nee, we willen een plant center. Decoratie. Hier, in 1 keer. Hup, voor je neus. Bam. Decoratie, ben je nu blij? I'm glad lines aren't too long. Ja, dat snap ik, hè, jongen. Mijn store is gewoon perfect. Maar ja, mijn store is gewoon de beste. Hé, hey, wat zit jij hier te doen? Ik ga het wel opruimen. Sorry. Het spijt me, meneer. Het spijt me. Er zijn natuurlijk weer altijd van die rare mensen. Hier wil ik gaan uitbreiden, want de mensen komen hier nu heel moeilijk in. Waarom gaan ze niet gewoon via die deur? Ik wil wel even een plafond. Ceiling. Ik dacht dat die veel groter was. Doe wel 4 lightshoe, maakt niet uit. I don't have any cash. Zo, je liggen laag in die stoel. Oh zo, hij is blij. Hoe gaat het met mijn workers? Vinden ze het leuk? 130 euro a minute. En wat als ik dat niet kan betalen? Mijn rating is bijna gewoon 5 sterren. Dit is gewoon amazing. Our customers love our store. Yay! Cleanness, crowdness, selection, bla bla. Moeten we zo houden. Perfect. Alleen we moeten het uitbreiden, dat snap ik natuurlijk. Maar nu moeten we echt werken aan de decoratie. Er is niet echt heel veel decoration. Kunnen we wel even een tree? En we staan in de min. Uh-oh. We need to get some more money. Weet je wat? Ik doe er gewoon bij de kassa even ontslaan. You're fired. Wil je afrekenen? We zullen... Hé, hey, kontgezicht. Oh ja, ze gaan allemaal natuurlijk naar de gameruimte, dat snap ik. What a boring place. Oh, je moet... No way. I am waiting for these lines. Oh, ik wil geld. Oké, got it. We hebben geld. Niet heel veel, maar we hebben iets. Wat doen jullie nu raar? Nou, we gaan eventjes aan de decoration werken. Fountain. Gewoon, kan toch wel. Het gaat om het idee. Hoe vinden ze het? Decoration. Pompt omhoog. Oké, meer decoration. Ja. Hey, let me pay for this stuff. I want to see a manager. Oh. Worker. Ja, ga maar. Snel. Ze zit echt te zeiken. Ga maar weg. Ja, die decoration kan ik nu niet meer doen. We moeten gewoon onze store uitbreiden. Build. It is nice uncrowded. Nou, dat gaat veranderen. Want we gaan upgraden. We beginnen met walls neerkwakken. Vloer. Sorry, concrete. Yes. We hebben meer land. Dat betekent, we can build more. Ja, this is gonna be amazing. Max lighting in the world. Ja, zo is onze store super gaaf. Bulldoze. Build. Glazen deuren. Double glass door. Ik wil het een beetje gaan organiseren. Dat hier de games zijn en dat de electronics op één ding zijn. Dus ik wil dit gaan moven. Kijk, dit wil ik hier hebben. Ja, zo. Veranderen we de clothing. Gaat hier. Hier komen een beetje de kleertjes. En het eten. Ja, ik vind het goed. En de fontein kan daar ook wel. Oké, dit brengen we even allemaal hierheen. Die doen we hier.
Bam, bench kunnen we daar. Corner plant. Zo vind ik hem goed. Alleen nu hebben we echt supplies nodig. Frozen food, 10. Toys, 10. Videogames, clothing, hats, smartphone, electronics. Oh, kijk hoe snel we geld verdienen. We verdienen echt heel veel geld. Oh yes, straks komt dit allemaal bij. Doe voor de zekerheid gewoon nog meer. We gaan het gewoon helemaal vol. Helemaal vol gaan we het stoppen. Wow, het komt er allemaal bij. Neem wel even 1 janitor in dienst. 2 restockers. Look at all the things I can afford. This place is pretty cramped. Hou je mond. Je moet toch ergens beginnen. Oh, kijk. Al die games. Is toch mooi. Waarom wordt dit niet gerestockt? Restockers. Kom eens uit dat bed. We hebben ook echt meer koelkasten nodig. Freezers. Zo. Dit is hem. Wat voor categorieën hebben we? Ik wil ook een stukje snoep en speelgoed. Dus wel echt voor kinderen. Ja, dat wordt hem. Oké, dan moeten we even floors. En dan walls. Ja, zo wil ik hem hebben. En dan roof. Ja. Oh, check onze winkel. Het is toch mooi. Ik vind dit hokje wil ik wel verplaatsen. Hoe je daar komt, is via deze kant. We gaan ook nog bordjes maken. Nu bulldozen we dit even. En stoppen we daar een glazen deur. Bam. Dit wordt hem. Hier komen shelves. En wat nog meer? Snoep. Candy. Candy. Toys. Toys. Dat is het. Smartphone, electronics, electronics. Voor soda. Soda. We hebben meer supplies nodig. Zo, ik ga het zo doen. Ja, oké, zo vind ik het goed. Oh, onze shop is weer helemaal organized. Ja, het is helemaal weer organized. Alles is weer goed. Hoe staat onze shop ervoor? Data. Decoration is omlaag gegaan. Store size is omhoog gegaan. Decoration. We meet again. Waarom zou je ook bankjes in een winkel doen? Waarom hebben we deze deur hier eigenlijk? Bam, een wall neer. Ja, zo vind ik hem goed. Meer decoration. Het is niet bepaald mooi. You need to deal with it. Hier hebben we gewoon 1 lichtje. Hier opeens max. Hier ook opeens. En hier opeens weer niet. En hier opeens weer wel. Als je dan lange tijd niet meer speelt, ga je opeens weer andere dingen doen. Quite a selection. Ja, weet ik wat het is. Een dikke retail tycoon. Game is gevaarlijk. Het is niet alleen maar een gameshop. Later, als ik... Ik heb heel veel geld, maar... Eigenlijk wil ik de hele tycoon opnieuw maken. En echt een gamegebaseerde shop maken. Het wil ik ook eigenlijk gaan doen. Alleen maar games. Alleen eerst moeten we even het geld gaan verdienen. We hebben ook heel veel geld. Alleen ik vind het een beetje unorganized. Maar zullen we aan de tweede floor gaan beginnen? Ik denk dat we deze self-scanning gaan deleten. En dat we hier in de plaats een trap gaan doen. We moeten dit allemaal gaan replacen met hogere muren. Wat gaan we dan maar doen? For a second floor. Gaat er heel raar uitzien. Snel, rebuild het. 20 studs. Glass door. Glass. Glass. Woel. Het ziet er zo weird uit. Dit is even voor een heel klein moment. Wat ben ik aan het doen? Oh, je kan ze ook gewoon replacen en maken nu customers boos. We moeten ze trouwens hoger doen. Ja, ze moeten hoger, ben ik bang. Maar dat gaan we nu niet doen. Zeker niet. De ingang doen we hier. We laten het even zo. Maar wat ik nog wil doen, is het duurste van alles kopen. Oh, ziet heerlijk uit. Design, upgraden we ook helemaal max. Yes, game is gevaarlijk. En land gaan we nemen. Oh, we hebben echt dik land nodig. Die poppen we, die. Zoveel land hebben we al nodig. Check dit, check onze parkeerplaats. Gamen is gevaarlijk. Ja, dit ziet er heel mooi uit. Oh, kijk, hij is zo zijn fountain. Vind ik hem nu ook wel mooi. Heb ik hem überhaupt nog? Ja, ik heb hem hier. Oh, ik heb hem hier. Vind ik ook best wel mooi. Moeten we dit gat nog even fixen. Wat vinden ze nu van onze store? Met al deze geüpgraden dingen. Decoration is omhoog gaan. Crowdiness. Ja, het is... Holy damn. We moeten het echt gaan uitbreiden. Ik had niet zo'n grote parkeerplaats moeten nemen. Het is veel te druk. Ja, ze wachten voor lines. We moeten echt gaan uitbreiden. We moeten echt gaan uitbreiden. Dat moeten we heel snel doen. Uitbreiden. Die fix ik later wel. Uitbreiden. Dit wordt een hele kamer met, weet ik niet, autospullen. Voor grote mensen. Juwelen. Oh nee, het zit helemaal vol. Wat heb ik gedaan? Janitor, ga werken. We hebben echt 2 van alles nodig. Oh nee, oh nee. Oh nee. Het gaat heel erg wild worden. Juwelen gaan we hier stoppen. Beeld. Bulldoze. Die. En dan hebben we hier
vloer nodig. Vloer. Met juwelen moet het er veel duurder uitzien. Juwelen komen waar? Hier. Laten we die hoederek wel weg. Bult, glass door, stress. Zo, marble. Dat is lekker duur. Dat moet wel voor juwelen. Ons geld is op. Het is veel te druk. De hele parkeerplaats zit vol. Uh-oh. Ja, mensen zitten in de wachtrij. We hebben ook meer stok nodig. Videogames, electronics. We zitten in de Pinari. Ik ga mijn parkinglot weer omlaag doen. Close. Ja, onze rating gaat achteruit. Crowdiness. Ik moet de store closen. Close. Oh, nee. Laat even een like achter als jullie hier meer van willen zien. Dit was op het laatste echt stress. Ik dacht, yo, dikke parkeerplaats. Maar dat is eigenlijk niet zo heel landig. Handig. Maar in ieder geval, kijkers, ik zie jullie bij de volgende video. Later.